Een hele eenvoudige manier om een afbeelding om te zetten naar monochroom laat ik je in deze les zien. Het werkt als volgt. Eerst moet je ervoor zorgen dat de voor- en achtergrondkleur op zwart en wit staan ingesteld. Is dat bij jou niet zo, druk dan een keer op de D-toets op je toetsenbord. Dan zul je zien dat de kleuren wel gewoon zwart en wit worden. Vervolgens ga je naar het palet aanpassingen en je kiest de laatste optie, namelijk verloop toewijzen. En daar klik je op. Voilà, je afbeelding is omgezet naar monochroom en hij ziet er nog best goed uit. Voor de zekerheid kun je nog even klikken op dit verlopende vakje. De verloopbewerker wordt dan geopend en zorgt ervoor dat je bij de voorinstellingen voorgrond naar achtergrond geselecteerd hebt. Bij mij is dat de eerste instelling. Als ik de derde instelling kies, zwart, wit, dan zie je dat de afbeelding al een stuk vlakker wordt. Dat wil ik niet, dus ik kies voor voorgrond naar achtergrond. Het nadeel van deze methode is dat ik er niets aan kan veranderen. Dus mocht ik toch nog een paar dingetjes willen aanpassen, dan heb ik hiervoor een slimme oplossing voor je. We gebruiken daarvoor de functie schaduw en hooglichten. Eerst selecteren we de achtergrond, want we willen natuurlijk dat de bewerking op de achtergrond wordt uitgevoerd en niet op de aanpassingslaag. Nu gaan we naar het menu afbeelding, aanpassingen en kiezen dan bijna onderin voor schaduw hooglichten. Het nadeel van deze methode is dat als ik aan de schuifjes ga trekken, laat ik voor de grap eens even wat dingen doen, en ik druk op OK, dat de aanpassing dan ook direct gebeurd is en ik kan die aanpassingen niet opnieuw oproepen. Dus als ik opnieuw schaduwhooglichten wil doen, krijg ik een blanco venster met de schuifjes allemaal op de standaardwaarde. Dat vind ik geen prettige manier van werken, dus ik ga eventjes terug. Ik kies opnieuw mijn achtergrond en in de achtergrond doe ik een rechterklik met mijn muis. Dan komt er een klein menuutje en in dat menuutje kies ik voor omzetten in slim object. Photoshop is nu even bezig en als Photoshop klaar is, zie je dat het kleine pictogrammetje een extra icoontje bevat. Dat geeft aan dat deze laag nu een slim object is geworden. Het voordeel daarvan laat ik je nu zien. We gaan weer naar afbeelding. Aanpassingen. Je ziet dat bijna alle mogelijkheden inmiddels niet meer beschikbaar zijn, maar schaduwhooglichten gelukkig wel en dus daar klikken we op. Nu ga ik de schaduwen natuurlijk wat dichter zetten, want er mogen best wat meer donkere tinten komen. Ik ga de hooglichten wat opvoeren. Dat betekent dat ik dus minder hooglichten heb. Je ziet ook in de lucht dat de lucht een stuk minder wit is en dat wil ik graag. En ik ga het contrast van de middentonen een klein beetje opvoeren. Wees daar wel voorzichtig mee, want als je die schuif te ver doortrekt, ik zal even heel extreem doen, dan zie je dat met name in de donkere partijen, kijk maar in de lucht, bij de pier aan de linkerkant, er heel veel ruis tevoorschijn komt. Dus deze schuif met mate gebruiken. Laat ik zeggen dat ik hem op deze waarde wel aardig vind. De hooglichten mogen nog wat verder gedimd worden. Ik wil de lucht nog wat meer laten spreken, dus die schuif schuif ik nog iets verder op. Ik klik nu op OK. En Photoshop heeft mijn slimme objectlaag aangevuld met een slim filter, namelijk schaduwen hooglichten. Dubbel klik ik op de naam schaduwen hooglichten. Dan wordt hetzelfde dialoogvenstertje weer geopend met dezelfde waarde als die ik net had. Als ik nu bijvoorbeeld het contrast van de middentonen wat verder terug wil zetten, omdat ik het effect toch wat overdreven vind, dan kan dat, zonder dat ik dus opnieuw alle waarden moet gaan invoeren. Op deze manier heb je dus zowel een hele makkelijke manier om je afbeelding om te zetten naar monochroom met behulp van de aanpassingslaag verloop, en je kunt hem nog wat aanpassen met behulp van het slimme filter schaduwen hooglichten.